Merci. Het is gebeurd. De sleutel van de stad is in handen van de feestenburgemeester. Gent is klaar voor 10 dagen feest. Ja, Bram, je hebt de sleutel weer vast, hè? Inderdaad. Dat wil zeggen dat we kunnen van start gaan. Dat we eindelijk aan die Gentse feesten kunnen beginnen. We hebben 3500 activiteiten waarvan 2/3 al voor 6 uur plaatsvindt. Dat is goed voor jonge gezinnen, dat is goed voor mensen die minder goed te been zijn. En natuurlijk voor iedereen, voor elke Gentenaar. Maar daar draait de Gentse feest over. Gratis en toegankelijk voor elke Gentenaar. Dat is de essentie. Een belangrijke boodschap ook, dat we voor elkaar zorgen. Absoluut. Hè. Laat ons vooral keihard feesten, van genieten. Ook van de mooie culturele dingen die wel verfijning vragen. Maar draag vooral, zorg voor elkaar. Zo worden veilige feesten. Ja, dat is toch een unieke cocktail. Feest van verbondenheid, van mens onder de mens te zijn, samen het leven te vieren met respect voor elkaar. Dat is zo hard nodig in deze wereld van vandaag. En dan tonen we weer een keer andermaal in het Gent het goede voorbeeld dat dat uniek is. Met het grootste open culturele volksfeest van Europa, daar mogen we verdomd fier op zijn. Kijk een keer al die contente gezichten. We staan allemaal te popelen, we zijn griet. Sommigen zijn gisterenavond al gestart, deze ochtend, om Stefan de Winter niet te noemen. En anderen, dat is dedication. Een echte atleet warmt zich goed op. Wat voor mij echt de ziel is ook van de Gentse feesten, dat is eigenlijk, je weet wel waar dat begint, maar je weet niet goed waar en wanneer dat eindigt en al zeker niet met wie. En dat vind ik echt iets typisch. En dat is ook leuk, mensen die je al lang niet meer gezien hebt, mensen die je nieuw leert kennen. En dat, het vast van een aantal zaken vastzetten en toch die spontaniteit ertussen laten gelden, dat is goed. Ik kijk daar altijd enorm naar uit. We gaan zien waar je eindigt, hé, over 10 dagen. Voilà, ben benieuwd. Zorg voor elkaar, hou het veilig en ik wens jullie allemaal een goede Gentse feesten! 3500, dat is het aantal activiteiten dat je kan volgen op de Gentse feesten. Kan je dat niet aan? Geniet dan gewoon van de magische straattheatermomentjes in de Belfortstraat. Ook Trefpunt is klaar voor de feesten. Ze brengen opnieuw een mix van stijlen, verspreid over verschillende podia aan Sint-Jacobs en in het Boudenhoopark. Het is altijd hard werken die laatste dag, die laatste uren tot net 6 uur. En dan om te merken dat alles zo plots klaar is en dat het begint. Het is wel een speciaal moment. En nu, het volk is er, het is de ambiance. Super content. Wat voor een mix brengen jullie voor de komende 10 dagen? Goh, ergens de mix dat wat de Buck in de jaren 70 ook al bracht. Een mix van pop, rock, wereldmuziek, folk, jazz. En nu af en toe ook weer iets elektronisch. Maar voor ons is de muzikanten op podium, de groepen op podium die live muziek spelen. Dat is toch wel iets vrij belangrijk dat we blijven in ere houden. Van Trefpunt omschrijven op de Gentse feesten? Verbindend. Ik denk dat wij voor elk wat wils willen brengen. Ik denk dat wij toch wel een aantal bevolkingsgroepen ook willen bereiken die anders niet bereikt worden. Maar dat kan jong oud zijn, dat kan mensen in een rolstoel zijn of niet. Dat kan mensen van een bepaalde origine zijn, waarvan dat er alsmaar meer zijn in onze maatschappij. We moeten aanvaarden. Ik denk door muziek kunnen we mensen samenbrengen, kunnen we mensen verbinden en dat is wat dat Trefpunt doet en zal blijven doen. Average Rob weet het wellicht nog niet, maar op de Gentse feesten koop je je pint aan de toog. In een herbruikbare beker. Dit jaar zelfs eentje dat van plein naar plein kan reizen.
De Gentse burlesque danseres Zoubizou mocht het publiek opwarmen voor de openingsact aan de reep. En dat was dit jaar een goed bewaard geheim. Durf je een gokje wagen wie zou kunnen staan op het podium straks? Ik weet echt helemaal niks. Wiltura, leeft hij nog? Jawel. Het is heel spannend, dus ik heb totaal geen idee. Dus ik ga gewoon kijken en genieten. Misschien iemand die altijd afsluit en nu begint of zo, ik weet het niet. Dat is een goede gok. Niemand minder dan Raymond van het Groene Woud mocht de Gentse feesten deze keer openen in plaats van afsluiten. Een goede vooravond. Super. Ik had nooit verwacht dat Raymond vandaag dat hier zou openen. Hè? Fantastisch, hè? Ik heb nooit geluk gehad om hem mee te maken als sluiter van de Gentse feest. Maar ik ben zo gelukkig dat we hem vandaag zo mooi mogen meemaken. Hè? Fantastisch waar, echt waar. Die man die heeft mij heel mijn leven gesteund. Een enorme fan. Geweldige muziek, geweldige optredens, ja. 2 jaar geleden hebben we hem wel daar gezien op Sint-Jacobs, totdat de ochtend kwam. Dus wij hebben het minder lang als hem volgehouden, ja. Fantastisch. Niets kan mijn hart nog breken. Niets maakt mijn hart verlamd. Zelfs niet je kwaadste streken. Omdat van dat het begin is en omdat het zo mooi weer is, brengt het mij terug naar lang vervlogen tijden. Met name 1972, 1973, toen ik kennis maakte met de feesten. Ook in de dergelijke weersomstandigheden. Ik wist van toeten of blazen dat dat bestond, zoiets. En ik werd er helemaal dromerig van. En dat heb ik op veel momenten van de Gentse feesten. Dat het een soort film is, in plaats van het echte leven. De man moet weer de afsluit doen, alsjeblieft, Gent. Echt. Maar het is toch wel een mooie opening ook van de feest. Ik ben zeer dankbaar. Echt. Zeer dankbaar. Het is een geschenk. Echt waar. En zo zit de eerste zwoele dag van de Gentse feesten erop. Morgen zijn we er weer. Smeer je goed in en geniet van de feesten.